Deze keer gaat het over je tiny house opgeruimd houden. In deze vlog deel ik een aantal tips. 1. Doe weg wat je niet nodig hebt. Kom je bijvoorbeeld bij een winkel en krijg je ongemerkt toch een of andere gadget mee en denk je van ja, wat heb ik eraan? Doe het gewoon lekker snel weg. Hetzelfde is met dingen die je krijgt. Ja, tenzij het heel veel waarde voor je heeft. Maar anders zou ik gewoon zeggen, hou het lekker opgeruimd, doe het gewoon weg. Hoe minder spullen je in huis haalt, hoe minder extra ballast erbij komt. En hoe meer tijd je hebt voor andere dingen. 2. Plannen. Eigenlijk geldt dit ook gewoon voor een gewoon huis. Op het moment dat je binnenkomt, op het moment dat je gaat eten, op het moment voordat je bijna gaat slapen, ruim er gewoon eventjes op. Besteed daar gewoon een minuut of 5 aan. Reserveer dat gewoon in je planning. En dan zul je zien dat het gewoon wat opgeruimder blijft achter je. 3. Ruim op per zone. Dus denk bijvoorbeeld aan het opruimen van de slaaploft. Ruim je slaapruimte op. Ruim in één keer de eettafel op. Of berg bijvoorbeeld het gereedschap wat is blijven liggen op. Denk gewoon in kleine etappes. Maak het klein, dat maakt het haalbaarder om alles ook netjes bij te houden. Je zult zien, als je eenmaal in de opruimflow zit, dan gaat het dan gewoon makkelijker. 4. Ja, hoe ga je om met alles wat er tussendoor komt? Ja, we zijn heel druk bezig om er een routine van te maken. Om alles wat minder dan 2 minuten kost, gewoon gelijk op te ruimen. Gelijk te doen, dus als je bijvoorbeeld post hebt en je moet ergens op een website ergens iets invoeren en het is gewoon snel gepiept, doe dat dan gewoon gelijk even. En voor de dingen die meer tijd kosten, zet ze gewoon even in de wacht. Zet ze ergens in een bakje neer, schrijf het ergens op. Zet het ergens op een plekje neer die je hebt bedoeld om dingetjes neer te zetten die in de wacht zitten. En plan het gewoon in. Maar doe dat dan ook gewoon. Want anders dan heb je dat dingetjes weer ergens in een verdomhoekje verdwijnen. En dat het zich op kan stapelen. Ja, ook dat kan in een tiny house, heb ik gemerkt. Ik ben laatst ook nog bezig geweest om alle restjes waarmee ik ooit iets met de naaimachine wou doen. Om dat op te gaan pakken. Ja, ik ben laatst achter de lokmachine gedoken. En toen heb ik voor Oscar een leuk tasje gemaakt. Vooraan zijn loopfiets van mijn oude spijkerbroek. Heel leuk is die geworden. Het was eigenlijk best wel simpel. En ik heb van oude hydrofielen heb ik allemaal toetepoetsdoekjes gemaakt. De oude doekjes die we hadden, die waren een beetje viezig geworden. Die zagen er niet zo fris meer uit. Dus dat worden poetsdoeken. Dus zo krijgt alles weer een nieuwe bestemming. Plan dus voor elke dag even een momentje in om even te kijken van wat loopt er allemaal. Zijn er dingen die we kunnen doen? En lukt dat niet, schuif het dan gewoon even vooruit. Plan dan gewoon in dat wat je nog nodig hebt, dat je dat dan doet. Om dan de volgende stap te kunnen zetten. Anders blijft het allemaal zo liggen. Ik heb gemerkt dat in ons oude huis, dat we daar een heleboel dingetjes gewoon hebben laten liggen. En alles wat allemaal zo blijft liggen, dat wordt alleen maar nog meer ballast. Ik ben er nu deze periode heel hard mee bezig om alle ballast weg te halen. Ik ben gewoon alles op orde aan het zetten. En de computer die gaat binnenkort ook op de schop. Want er staan echt overal mijn bestanden op. Her en der door elkaar heen. Ik ben al bezig me te verdiepen over hoe ik het dat het beste kan organiseren. Als je tips hebt over hoe je makkelijk je computer kunt ordenen, dan hoor ik ze graag. Want dat is wel iets waar ik eigenlijk tegenop kijk. Ik heb best wel veel bestanden overal staan. Allerlei verschillende mapjes. Dingen die ik van andere sticks weer af heb gehaald en even erop neergezet. Allemaal bewaarmapjes. Je wil niet weten hoeveel van die mapjes er zijn. Dus dat wordt nog wel een klusje. Maar als ik dat eenmaal af heb, dan dat geeft gewoon zoveel rust in je hoofd, merk ik. Dus ja, daarvoor ga ik er gewoon voor. Dan ben ik gewoon nu de laatste tijd heel hard aan het doorknallen. Ik ben al bezig geweest met de kozijnen. Ik wil niet meer van die dingetjes hebben liggen die gewoon nog steeds moeten gebeuren. Als iets moet gebeuren, zoals bijvoorbeeld een kastje ergens verven, ja, dan doe ik dat gewoon. Dan ga ik dat gewoon doen, dan plan ik dat in. Ik wil er gewoon nu eens een keer vanaf zijn. Niet meer van die dingen die, oh ja, dat wil ik nog eens een keer doen, maar waar het nooit van komt. Dat ettert alleen maar door in mijn hoofd. En is gewoon niet fijn. Ik wil meer rust in mijn leven. 5. Haal niet te veel nieuwe spullen in huis. Wat ik zelf altijd probeer is alleen de spullen in huis te halen die aan vervanging toe zijn. Of dingetjes die ik gewoon heb gemist. Zoals bijvoorbeeld een afwasstel. Nou, die heb ik dus wel in huis gehaald. Maar als Oscar bijvoorbeeld op bepaald speelgoed is uitgekeken, dan gaat dat weg. En dan komt er misschien weer wat anders. Misschien ook niet. Beetje op die manier ga ik ermee mee aan de slag.
In principe probeer ik gewoon het minimale van alles in huis te halen. Ja, meer spullen is gewoon meer ballast, dus dat wil ik niet meer. 6. Hang de spullen die je veel gebruikt aan haakjes. Ik heb een aantal haakjes gehaald met dubbelzijdige tape. We hebben ook nog haakjes om vast te schroeven aan de muren. Ik vond het een beetje lastig om direct te bepalen wat nou de beste plek is. En in sommige kasten wil ik ook gewoon niet boren. Bij de kast waar de boom nu nog staat, heb ik een paar haakjes opgehangen. Daar hangt de stoffer een blik aan en onze jassen hangen eraan. In Oscars kamer heb ik allemaal haakjes opgehangen. Dan kan hij daar heel overzichtelijk zijn eigen jassen kwijt. 7. Leer je kind het Marie Kondo principe. Ik heb laatst samen met Oscar in zijn kamertje opgeruimd. Wat ik heb gedaan is samen met Oscar de lades doorgekeken. Ik heb een lege krat neergelegd op de grond. Het moet natuurlijk niet al te vol raken in zijn kamer. Dus toen heb ik hem gevraagd, goh, vind jij dit leuker dan Lego? En toen zei hij nee. Toen zei ik, nou Oscar, kijk, dan kan je dat in de krat stoppen. Want als jij Lego wil, dan moet je er wel een plekje voor hebben. Dus welke dingetjes kunnen eruit zodat je plek hebt voor Lego? Nou, en toen ging hij zoeken. Dat snapte hij wel. Dus, en dat vond hij ook wel erg leuk. Want hij weet dat er gewoon wat anders voor in de plaats kan komen. Op die manier zet je hem een beetje aan het denken wat hij wel en niet leuk vindt of minder leuk vindt. En leert hij een beetje prioriteiten stellen. 8. Plan momenten in om de verborgen plekjes te ordenen. Dus bijvoorbeeld ergens achter in een kast of in een laadje. Ja, ik probeer dat zelf hier te voorkomen, rommelladen. Maar ik moet eerlijk bekennen dat wij ook toch 2 rommellades hebben. De keukenlade is netjes gelukkig. Maar de lade in het dressoir, die is nog best wel een zooitje aan het worden. Dus ja, dat ga ik binnenkort ook weer opruimen. En zo heb ik ook in de laadjes van het opklaptafeltje, er liggen ook allemaal dingen in. En op de plek waar mijn lokmachine staat, daar ligt ook allemaal spul. Dus dat ben ik gewoon allemaal aan het uitzoeken. Dus vandaar dat ik ook aan de slag ben gegaan met het maken van het fietsstuurtasje en nieuwe toetenpoetsdoekjes. Dat zijn gewoon oude stukken textiel die ik had laten liggen, omdat ik daar nog wat mee wou doen. Ik wilde het upcyclen en het zijn plannen die ik, ja, dat wou ik doen. Dus eigenlijk zijn het wensen en die plannen die wil ik gewoon tot uitvoer nou eens een keer brengen, in plaats van dat het de hele tijd maar blijft liggen. Want als het blijft liggen, ja, dan moet ik uiteindelijk ook gewoon de keuze maken om het weg te doen. Dus of weg doen of er wat mee doen. En daar ben ik nu gewoon keihard mee bezig. Ik hoop dat je wat hebt aan mijn tips. Als je zelf nog wat tips hebt, graag. Laat het weten in de comments hieronder. Tot volgende week.